Is het al kerstmis? Van John Prater. Op een ochtend vraagt kleine beer: Is het al kerstmis? Nog niet, zegt opa beer. Nog een paar nachtjes slapen en dan is het zover. Duurt het nog zo lang? Kleine beer kan haast niet wachten. Maar samen met opa beer moet er nog heel wat gedaan worden, want met kerstmis komt er allemaal bezoek. Wat een opwinding en blijdschap in de periode van kerstmis. Geniet mee met kleine beer en opa beer. Op een ochtend vroeg kleine beer: Is het al kerstmis? Nee, nog niet, zei opa beer. Nog 2 nachtjes slapen, dan is het zover. Kleine beer at zijn ontbijt op en rende toen de trap af om opa beer te helpen. Er lagen heel veel enveloppen op de mat. Kleine beer en opa beer maakten ze allemaal open en hingen de kaarten op aan linten. Daarna maakte kleine beer zelf prachtige kaarten om naar al hun familie en vrienden te sturen. Ze schrobden en poetsten het hele huis. En kleine beer, die hielp heel goed mee. Daarna bakten ze enorm veel koekjes en taarten. Waarom bakken wij er zoveel? Vroeg kleine beer. Omdat we met kerstmis heel veel visite krijgen, zei opa beer. Ze waren die dag zo druk dat het al heel snel weer bedtijd was. Is het al kerstmis? Vroeg kleine beer de volgende ochtend vroeg. Is de visite er al? Nog niet, zei opa beer. Maar nu nog maar 1 nachtje slapen. En dan is het kerstmis en komt de visite. Vandaag halen we de boom naar binnen, zei opa beer. Kleine beer lachte. Een boom? In ons huis? Ja, natuurlijk, zei opa beer. Onze kerstboom. Maar toen ze de deur openmaakten, waren ze allebei stom verbaasd. Wauw, het is helemaal wit, riep kleine beer. Ik hoopte al dat het zou gaan sneeuwen, zei opa beer. Wauw, zei kleine beer en hij rende naar buiten. Hij maakte grote voetafdrukken in de sneeuw. En hij liet de sneeuwvlokken op zijn tong smelten. En opa beer, die speelde met hem mee. Ze hielden een sneeuwballengevecht. Opa beer hoeide er iedere keer helemaal naast. Maar kleine beer, die niet. Daarna rolden ze een paar reusachtige sneeuwballen en maakten een prachtige sneeuwbeer. Kleine beer mocht op de nek van opa beer mee naar de top van de heuvel. En op zijn buik gleden ze weer naar beneden. Joehoe! Kom, zei opa beer. Nu gaan we een kerstboom uitzoeken. Deze? Vroeg kleine beer. Nee, die is veel te groot, zei opa beer. Deze dan? Vroeg kleine beer. Maar nee, die is veel te klein, zei opa beer. Maar deze, die is precies goed. Opa beer groef de boom uit en droeg hem naar huis. Poh, hij is veel zwaarder dan ik dacht, zuchtte hij. Opa beer sleepte de boom het huis in. Kleine beer hielp de boom in een grote pot zetten. Mag ik er nu in klimmen? Vroeg kleine beer. Maar nee, wij gaan iets veel leukers doen, zei opa beer. Wij gaan hem versieren. Eerst versierden ze de boom van boven naar beneden. En daarna de rest van de kamer. Wauw, zei kleine beer. Nu missen we nog maar 1
ding, zei opa Beer. En dat zijn de lichtjes. Het zijn precies kleine sterretjes, riep kleine Beer. Het zag er allemaal zo prachtig uit dat kleine Beer niet aan tafel wilde eten. Daarom piknikten ze gezellig bij de kerstboom. Morgen is het kerstmis, zei opa Beer. En dan komt de kerstvisite. Dat is leuk, mompelde kleine Beer slaperig. Nog één nachtje slapen, fluisterde opa Beer. Later, op de avond, toen kleine Beer sliep, legde iemand heel stiltjes cadeautjes onder de kerstboom. Is het al kerstmis? Vroeg kleine Beer de volgende ochtend. Ja, nou en of, zei opa Beer. Joehoe, juichte kleine Beer. En op dat moment wordt er hard op de voordeur gebonst. Aha, daar zijn ze al, zei opa Beer. Wie dan? Vroeg kleine Beer. Onze kerstvisite natuurlijk, zei opa Beer. Wie dan? Vroeg kleine Beer opnieuw. De hele familie, zei opa Beer. Gelukkig kerstfeest, kleine Beer, riep iedereen. Oh, gelukkig kerstfeest allemaal, zei kleine Beer.